Ja, dames en heren, welkom bij Venray in Bedrijf aan tafel. En de december-uitzending, ja, het is al inmiddels een kleine gewoonte. Die staat geheel in het teken van de Venrayse ondernemersprijzen. En vandaar dat we hier aan tafel hebben Joost van der Weijden en Sanne Mulder. Welkom. Ja, dankjewel Rob. Ja, want 5 januari 2017, dan is het zover. Dan worden in de Schouwburg de ondernemersprijzen uitgereikt. En ik heb het dan over de Rabobank Publieksprijs en de Loek Nelissen prijs. Dit jaar zijn er 7 genomineerden, 7 kandidaten die kans maken op die prijzen. En het thema van dit jaar, Joost en Sanne, dat is vakmanschap 2.0. Ja. Vertel, waarom dat thema? Waarom dat thema? Omdat wij, net zoals vorig jaar, een gecombineerd thema wilden. Dus 2 aparte zaken. Vakmanschap. Vakmanschap dat verwijst naar het oude ambacht, het goed doen, je eigen goed inzetten, zorgen dat je een mooi product, een mooie dienst met veel enthousiasme, veel deskundigheid levert aan je klanten. En 2.0 verwijst eigenlijk naar de doorgroei van internet, de interactiviteit in internet en eigenlijk steeds meer nu naar vernieuwing en innovatie. Dus die 2 begrippen aan elkaar gekoppeld, vakmanschap 2.0, daarmee zoeken we naar de ondernemer die de meeste toegevoegde waarde heeft voor zijn klanten, die deskundig is, die toegewijd is, die innovatief is. Dat is de opdracht die wij gegeven hebben. Het is aan de 7 genomineerden om dat waar te maken. Jullie te gaan overtuigen. Of in ieder geval de mensen in de zaal te overtuigen, de jury te overtuigen van dat zij dat dan zijn. Ja. Even 7 genomineerden. Waarom 7? Waarom niet 6 of 8? Hoe zit dat? Waarom 7? Er zijn 10 Venrayse ondernemersverenigingen. En zij met z'n 10 vormen het Venrayse ondernemersplatform. En uit die 10 ondernemersverenigingen komen 6, 7 kandidaten. Dat is een beetje afwisselend. We hebben gevraagd van maak het er in ieder geval geen 10, want dan wordt de avond ook heel erg lang. Zoek 6, 7 kandidaten en een beetje afwisselend, afhankelijk van het thema wat het is, vindt men daar de goede kandidaten bij. En de ene keer zegt een ondernemersvereniging, nou weet je, ik wacht eigenlijk even tot volgend jaar. En de andere keer zegt iemand na een halve dag van, ik heb iemand die fantastisch aan dit thema voldoet. Ja, en kan het zelfs zo zijn dat één ondernemersvereniging meerdere kandidaten nomineert, of is dat niet de bedoeling? Dat is niet de bedoeling. Dan moeten ze even onderling overleggen hoe ze eruit komen. Ja, goed, en die ondernemers, want daar draait het om, die gaan zich ook vanavond aan ons voorstellen, dames en heren. En we hebben ze de opdracht gegeven om allemaal een korte pitch te maken waarin ze zichzelf voorstellen. Een pitch van ongeveer 1 minuut en in het eerste blok gaan we kijken naar de ondernemers. En nu ga ik heel even spieken. We gaan kijken naar Tom Smits van Design Express en we gaan kijken naar Gijs Schapendonk van Proeflokaal Goesting. Design Express is een full-service reclame- en designbureau. Dagelijks werken we met een team van 14 specialisten aan de meest uiteenlopende projecten. Van complete huisstijl tot archiefreclame en van belettering tot narrowcasting en een website. Full service, dat is onze kracht. Van idee tot ontwerp en deze ontwerpen vervolgens realiseren binnenshuis. Design Express bestaat uit 3 onderdelen die nauw met elkaar samenwerken. Concept en creatie, reclameproducties en digitale communicatie. Van vraagstuk tot eindresultaat. Wij staan voor realistische reclame, merkbaar creatief. Design Express maakt aandachttrekkers die uw onderneming verdient. Hallo, welkom bij Proeflokaal Goesting. Mijn naam is Gijs Schapendonk en ik ben de ondernemer van Goesting. En dit jaar genomineerd voor de Venrayse ondernemersprijzen onder het motto Vakmanschap 2.0. Ontdekken, beleven en genieten. Met die motto's ben ik in 2015 gestart met Goesting. En wat doen wij nu bij Goesting? Wij verkopen beleving. Maar wat is nu die beleving? Die beleving is in mijn ogen het onderscheidend vermogen tussen een biertje thuis op de bank of een biertje hier bij Goesting. Ingeschonken door een van mijn medewerkers, voorzien van een mooi verhaal, in een geweldige ambiance, genieten van heerlijke producten. Maar dat doe ik niet alleen. Zoals gezegd, dat doe ik samen met mijn medewerkers.
Maar ook vanaf de start van Goesting samen met veel Venrayse bedrijven. Tijdens de bouw heb ik me bij iedere opdracht afgevraagd, kan ik het ook in Venray halen? En zo ja, dan haal ik het in Venray. En ook tijdens de exploitatie van Goesting maak ik gebruik van lokaal ondernemen. En als je op donderdag, vrijdag of zaterdag zin hebt in een hapje, dan nodig ik je uit om hier op het plein bij een van de mooie foodstands een hapje te halen en hier te genieten van een heerlijk drankje samen met een lekker hapje van mijn buren. En wat maakt ons nu die vakman 2.0? In mijn ogen is die vakman 2.0 iemand die continu wil ontwikkelen. En met passie voor zijn vak en aandacht voor het ambacht continu probeert de hoogst mogelijke klanttevredenheid na te streven. En dat is wat wij hier doen bij Goesting. Proeflokaal Goesting. Ontdekken, beleven en genieten. Tot snel. Proost. Ja, we zijn weer terug. Even naar 5 januari, want dat is de grote dag voor jullie als organisatie, denk ik, maar vooral ook voor die ondernemers. Hoe ziet die dag, hoe ziet die avond eruit? Op die avond zelf staan natuurlijk de 4 minuten in het oogpunt. De 4 minuten krijgt iedere ondernemer om zichzelf te presenteren. En ja, we hebben ze dan natuurlijk ook de opdracht gegeven om echt die avond te laten zien aan het publiek waarom zij voldoen aan het thema vakmanschap 2.0. Mm-hmm. Sinds dat we ongeveer 6, 7 genomineerden hebben, vorig jaar en dit jaar, krijgen de genomineerden ook iets meer tijd. Dus na de 4 minuten die ze hebben om te presenteren, krijgen zij daarna ook nog een interview van 3 minuten waarin ze eigenlijk nog een keer de gelegenheid krijgen om misschien iets te benadrukken wat ze wellicht in een presentatie vergeten zijn of wat er niet meer van is gekomen. Dus in totaal heeft ieder ondernemer 7 minuten om zichzelf te laten zien eigenlijk. Ja. Zijn er in het programma dit jaar misschien nog, kijk, die interviewronde die is redelijk nieuw, maar zijn er nog andere veranderingen dit jaar? Ja, we hebben sowieso de uitdaging dat we de eerste avond in de nieuwe Schouwburg gepresenteerd gaan worden. Dus ze zijn nu flink aan het verbouwen en als het goed is op 5 januari gaat dat helemaal lopen. We gaan er maar vanuit dat dat goed is. Ja, gaan we zeker vanuit. En er zijn natuurlijk ook de nodige voorbereidingen getroffen om ervoor te zorgen dat helemaal goed gaat. Daarnaast hebben we iets nieuws op deze avond. En dat is dat we voortaan voor de publieksprijs digitaal gaan stemmen. Mm-hmm. Dus alle andere jaren was eigenlijk op het entreebewijs op de achterkant staan alle genomineerden en na alle optredens kan het publiek daarop stemmen. Yeah. Maar wij gaan natuurlijk ook met de tijd mee en ieder jaar willen we toch wel een stukje van vernieuwing toevoegen en vandaar dat we dit jaar gaan testen met digitaal stemmen. Yeah. Dus belangrijk voor het publiek is om echt een smartphone mee te nemen en op het entreebewijs staat dan een unieke code waarmee één stem uitgebracht mag worden die avond. Stemmen 2.0. Stemmen 2.0. Ja. En dat gaat zeker goed? Dat gaat zeker goed. En ook daar zijn de nodige voorbereidingen voor getroffen. En we hebben natuurlijk pilots gedraaid om ervoor te zorgen dat het allemaal werkt. Maar als backup hebben we natuurlijk nog steeds de genomineerden achter op het entreebewijs. Zodat we zeker weten dat er iemand met de publieksprijs naar huis gaat. Ja. En wat is de rol van de genomineerden die avond? De rol van de genomineerden die avond is voornamelijk natuurlijk ook genieten van de aandacht die ze krijgen, de aandacht die hun onderneming krijgt. Maar daarnaast natuurlijk die 7 minuten waarin ze echt moeten shinen. En die 4 minuten waarin ze zichzelf moeten presenteren, daar werken ze al maanden naartoe. Dus dat is eigenlijk hun rol om daar te laten zien waar ze maanden aan hebben gewerkt. Wellicht met elkaar, met collega's, met het hele bedrijf. En daarnaast zou ik zeggen dat ze er gewoon vooral van moeten genieten. Ja. Nou, laten we ze dat meegeven. Ja. Wat we in ieder geval nu gaan doen is kijken naar de volgende 2 ondernemers die zich gaan voorstellen in een korte pitch. En dat zijn Roland en Sandra Linders van Tuin en Terras uit IJsselstein en Roel en Marjoke Jacobs van het gelijknamige dakdekkersbedrijf uit Wansum. Wij zijn Roland en Sandra, eigenaren van Tuin en Terras IJsselstein. Samen met ons team van medewerkers brengen wij onder de naam Tuin en Terras IJsselstein een groot ongekend assortiment producten voor sfeerbrengers rondom uw woning. Gepresenteerd in onze grote overdekte en verwarmde binnenshowroom en een zeer ruim opgezette buitenshowtuin. In onze sfeertuinen kunt u zich laten inspireren. Wij zijn een persoonsgericht bedrijf met aandacht voor uw ideeën en wensen. Met onze persoonlijke betrokkenheid geven wij u advies, een uitgebreid 3D-tuinontwerp en mogelijkheden die binnen uw budget passen. Of het nu de aanschaf van een terras, bestrating, tuinschutting, verlichting of een vijver gaat, er komt heel wat kennis om de hoek kijken. Deze kennis willen we graag met u delen.
Tuin en Terras IJsselstein is een ijzersterke formule die door gezamenlijke inkoop en met een ongekend ruim assortiment marktleider is op het gebied van sfeermaken en het aanbieden van kwalitatief goede producten voor een eerlijke prijs. Een tuinsfeer is ook onderhevig aan trends. Dat kan zijn kleur, vorm en materiaal. Bij ons kunt u de nieuwste ideeën opdoen en met ons persoonlijk en deskundig advies maken wij een sfeer die bij u past. Tuin en Terras IJsselstein levert niet alleen de producten. Met het ruime vaste klantenbestand van hoveniers, stratenmakers en tuinarchitecten dat in de afgelopen jaren is opgebouwd, biedt Tuin en Terras IJsselstein voor u de mogelijkheid uw materialen vakkundig te laten verwerken. Geniet in uw eigen tuin van een sfeervolle tuin met Tuin en Terras IJsselstein. Mijn naam is Roel Jacobs van Jacobs Dakbedekkingen. Wij zijn vakmensen in het renoveren en isoleren van daken. Maar ook voor dakkapellen, dakvensters en zonnepanelen bent u bij ons aan het juiste adres. Voor reparaties en daklekkages staan onze dakdekkers van de Dakservice voor u klaar. Daarbij is het motto: voor 12 uur gebeld, dezelfde dag uw dak hersteld. Maar ook voor het jaarlijks onderhoud van uw daken staat onze Dakservice heel graag voor u klaar en voeren zij het onderhoud probleemloos en snel voor u uit. Met 75 jaar ervaring in het maken en renoveren van de daken kunt u van ons een oprecht en eerlijk advies verwachten. Voor een offerte of een opdracht komen wij de situatie bij u ter plaatse opnemen, bespreken we uw wensen en de mogelijkheden die wij u kunnen bieden. Als onze vakmensen dan bij u in de slag gaan, dan gaan ze ook niet weg voordat het karwei af is en u tevreden bent, want wij zijn pas tevreden als u ook tevreden bent. Jacobs Dakbedekkingen, de meest veelzijdige dakbedekker in uw regio. Ja, Joost en Sanne, de genomineerden, die zijn al een tijdje bezig. Die zijn in het traject, zullen we maar zeggen. En ze worden dan beoordeeld door een jury. Ja. Wie zit er dit jaar in de jury? Dit jaar zitten in de jury Wilma Manders, Jan Thomassen, Bart Raats, die zaten er vorig jaar ook in. En nieuw in de jury dit jaar is de winnaar van vorig jaar en dat is Peter van Os. En dat alles onder de bezielende leiding van Hans Gillissen. Aha, dat is de voorzitter. Dat is de voorzitter. Wederom, mag ik wel zeggen. Ja. Maar even terug naar Peter van Os, de winnaar van vorig jaar. Wat is eigenlijk de reden geweest dat jullie ervoor hebben gekozen om de winnaar van het afgelopen jaar toe te voegen aan de jury van dit jaar? Ja. Nou, we wilden wat meer roulatie krijgen in de jury. Dus wat doorstroom en eigenlijk ook wat meer vers bloed ieder jaar. En wat is het dan mooier om de winnaar van de Venraysche Ondernemersprijs, die zeg maar het jaar al heeft laten zien dat hij een hele goede ondernemer is, om die mee te nemen in de beoordelingsronden van dit jaar. Dat is eigenlijk de belangrijkste reden. En zie je dan ook dat zo'n winnaar naar andere dingen kijkt dan zeg maar de normale juryleden, of heb je daar geen oog op? Nou, wat je ziet is, we hebben dat nu 1 jaar gedaan. Hè. Elroy Jansen was vorig jaar toegevoegd aan de jury. Je ziet wel dat hij de ervaringen die hij opgedaan heeft in zijn eigen traject meeneemt in de gesprekken, in de beoordelingen naar de kandidaten toe. Ja. Dus dat heeft echt wel toegevoegde waarde. Ja, wat ook een vraag is die ik wel vaker terughoor in Venray is van, hoe kun je als jury eigenlijk bedrijven beoordelen die ontzettend ver uit elkaar liggen? We hebben bijvoorbeeld een boekhandel en we hebben een dakdekker. Hoe kun je die nou met elkaar vergelijken? Ja. Nou ja, de vraag is of je ze echt met elkaar moet vergelijken. Wij vragen aan de jury om een oordeel te geven op een aantal aspecten van ondernemerschap. Dat zijn eigenlijk zeg maar de normale aspecten als financiën, als marketing, als sales, als personeelsbeleid. En daaraan toegevoegd het thema van dat betreffende jaar. En dan gaat de jury op bedrijfsbezoek. Nou, we krijgen eerst een bedrijfspresentatie, een schriftelijke bedrijfspresentatie van alle bedrijven. Die wordt door de jury bekeken, bestudeerd. En vervolgens gaan de juryleden alle 4 tegelijkertijd naar hetzelfde bedrijf toe. Zo plannen ze 2 dagen met bedrijfsbezoeken. Precies 1 uur en een kwartier zijn ze op ieder bedrijf. En daar laten ze zich vertellen wat het bedrijf doet, hoe het opgebouwd is, wat de financiën zijn, et cetera. En daarmee vormen ze zich een goed beeld van het bedrijf. En dan op de 3e plaats komt er nog een jurydag waar ieder bedrijf nog 1 keer terug kan komen naar de jury om de dingen die nog
kwijt wil, die in de bedrijfsbezoeken bijvoorbeeld aan de orde hadden moeten komen, maar niet gekomen zijn. Krijgt hij nog de kans om nog een kwartier lang nog een extra beeld te geven. En dan beoordeelt de jury aan de hand van die 7 objectieve criteria plus het thema van dat jaar wie zij de beste kandidaat vinden. Nou, als je dat allemaal bij elkaar optelt en keurig netjes middelt, kom je uiteindelijk op 1 kandidaat uit die dan de Venrayse Ondernemersprijs wint. Dus we proberen dat wel echt heel erg objectief te maken. Dus de rol van de jury is uitgespeeld voordat de avond eigenlijk al is. Op de avond zelf is die prijs, die prijs staat vast. Die staat vast. Ja. Welke rol heeft de jury verder nog dan die avond? Vooral mooi aanwezig zijn? Of? Dat op de eerste plaats, vooral mooi aanwezig zijn. Nee, op de tweede plaats natuurlijk. Zij schrijven van ieder kandidaat een juryrapport. Ja. Dat presenteren ze op de avond zelf, waarbij zij dus vanuit hun bevinding uit de jury laten zien wat de kandidaat is, wat bijzonder goed aan de kandidaat is, wat eventuele verbeterpunten zijn. En zo krijgt het publiek wat in de zaal zit ook een beeld vanuit de vakjury, hoe zij tegen dat bedrijf aankijken. Ja. Even de laatste vraag. Ik kan me voorstellen dat er nu wellicht mensen zitten te kijken die denken, dat is leuk, zo'n Venrayse Ondernemersprijzen. Zeker. Kan ik een keer komen kijken? Hoe zit dat met kaartjes? Kan men daar aankomen? Ja, nee? Ja. Hoe? Ja, zeker. De kaarten die zijn uitsluitend verkrijgbaar via de ondernemersverenigingen. Dus mocht je inderdaad aanwezig willen zijn op de avond op 5 januari. Kaarten gaan overigens heel hard en de Schouwburg heeft nu 50 plaatsen minder. Dus ik zou er snel bij zijn. Maar de kaarten zijn dus verkrijgbaar via de ondernemersvereniging. Oké, dat is de enige manier. Dus niet de bedoeling dat mensen dus bij de geen kassa vrije van de verkoop. Schouwburg aankloppen? Nee. Oké. Nou, heel spannend. Waarschijnlijk weer volle bak. Ja, En ik ben ervan overtuigd dat het weer een prachtige avond gaat worden. Wij ook. We gaan kijken naar de laatste 3 kandidaten, dames en heren, die zich nog gaan presenteren aan ons. En dat zijn Piet en Maria Spelt van Rooiboek, Frank en Petra Scheffers van Top Support Dakwerken en Matthijs Jacobs van de Bijenkorf. In een eerdere uitzending gaf ik aan dat het nodig was om te verhuizen. En dat we daar goed aan hebben gedaan, dat zien we iedere dag opnieuw. De toeloop naar deze nieuwe locatie is schitterend. De vele nieuwe gezichten, maar ook de goedkeurende blikken van mensen die wij eerder zagen. Dat doet ons goed, daar zijn we trots op. Ook op de nominatie voor de Venrayse Ondernemersprijs 2017. En dat zou fantastisch zijn als wij het jaar af kunnen sluiten met een prijs en ons succes kunnen voortzetten in het komend jaar. Op 5 januari in de Schouwburg van Venray ga ik u vertellen tijdens een presentatie hoe dat wij aan het succes zijn gekomen. De titel van de presentatie die zal luiden hoe wij ons bedrijf revitaliseerden. Mogelijk zie ik u dan ook. Ik zou zeggen, tot dan. Top Support Dakwerken, 25 jaar veelzijdig vakmanschap in een modern jasje. Ik ben Frank Scheffers, de 4e generatie van de bekende dak- en leidekkersfamilie Scheffers uit Venray. Wij zijn gespecialiseerd in de renovatie van daken. Energiebesparing en isolatie komt hierbij stevast aan de orde. Ook zijn wij gespecialiseerd in de restauratie van monumentale gebouwen. Hierbij valt te denken aan leiendaken, zink, koper en loodwerken. Ook het onderhouden van gebouwen en schoonmaken van daken en goten zit in ons takenpakket. Heeft u moeilijke lekkage of een bouwfysisch probleem, dan worden wij daar graag in uitgedaagd om dit voor u op te lossen. Top Support Dakwerken, wij maken het water dicht. Hallo, ik ben Matthijs. Ik ben chefkok en eigenaar van restaurant De Bijenkorf. Onze gasten een bijzondere avond bezorgen, daar gaan wij voor. Wij onderscheiden ons door uit te blinken in vakmanschap en aandacht voor onze gasten. Niets is ons te veel. Gerechten met zorg bereid. Toveren met producten, kijken wat er in de seizoenen past en bij ons uit de regio komt. Echt alles maken wij zelf, van brood en hazenpeper tot sauzen en bonbons. Het thema vakmanschap 2.0 is ons op het lijf geschreven. Dat is tenminste onze mening. En graag zouden we u daar ook van overtuigen.
Kom beleven, kom genieten. Wij hopen u snel te mogen ontvangen in de B-curve. Tot ziens. Ja, Joost en Sanne, laatste vraag voor jullie. Wanneer zijn de ondernemersprijzen voor jullie als organisatie geslaagd dit jaar? Ja, dat is een mooie vraag. Ja. Die zijn geslaagd als de kandidaten allemaal het gevoel hebben dat zij hun zegje hebben kunnen doen naar de jury. Als zij op de avond zelf een mooie act, zich mooi hebben kunnen voorstellen aan het publiek. Dat ze daar een goed gevoel bij hebben. En als het publiek een leuke avond heeft gehad, wat mij betreft. Ik weet niet of Sanne daar nog iets aan toe te voegen heeft. Ja, ik hoop ook voornamelijk voor de genomineerden dat het is toch best wel een lang traject waar ze in zitten. En dat ze op de avond zelf in ieder geval zeg maar, de conclusie kunnen trekken voor zichzelf dat ze er voldoening uit hebben gehaald. En dat het gewoon een hele mooie ervaring was. Hartstikke mooi. Ja. Vanaf deze plek wensen wij ze natuurlijk ook heel veel succes. Ja. Ja, donderdag 5 januari dan gaat dat plaatsvinden. Dames en heren, ik heb goed nieuws voor u, want op zaterdag 7 januari zal bij Pelemaas TV een hele ruime registratie te zien zijn van dat evenement. En dan kunt u zelf gaan kijken wie er vandoor is gegaan met de Loek Nelisprijs en de Rabobank Publieksprijs. Van dat gebabbel hier aan tafel, ja, u weet het inmiddels al, hebben wij ontzettend honger gekregen. En dat betekent dat we ook bij deze uitzending heel even gaan overschakelen naar de keuken en kijken wat chefkok Hans dit keer weer voor ons heeft gemaakt. Hans, vertel. Nou Rob, vandaag maak ik voor jullie een lekkere herfstsalade met bloedworst, wildzwijnsham, gebakken paddenstoelen, nootjes en een notendressing. Ik wens jullie een smakelijk eten. Ja, dames en heren, bedankt voor het kijken naar deze speciale uitzending van Venray in Bedrijf aan Tafel, die in het geheel in het teken stond van de Venrayse ondernemersprijzen. Wilt u nu ook een keer aanschuiven hier aan deze tafel, neem dan contact op met Pelemaas TV. Voor nu bedankt voor het kijken en tot een volgende keer. Tot ziens.